Hadden we samen nog een gedeelte trachten te lezen uit Gods heilig woord. Het welke beschreven vindt in de profeet Jesaja, daarvan nader het 56e hoofdstuk. Wij noemden Jesaja in 56, dat vooraf de 12 artikelen des geloofs. Ik geloof in God, den Vader, den Almachtige, Schepper des hemels en der aarde, en in Jezus Christus, zijn enig geborene Zoon, onze Heer, die ontvangen is van de Heilige Geest, geboren uit de maagd Maria, die geleden heeft onder Pontius Pilatus, is gekruisigd, gestorven en begraven, nedergedaald ter helle, ten derde dagen wederom opgestaan van de doden, opgevaren ten hemel, zittend op de rechterhand God, des almachtigen Vaders, van waar hij komen zal om te oordelen de levenden en de doden. Ik geloof in de Heilige Geest. Ik geloof in een heilige, algemene, christelijke kerk, de gemeenschap der heiligen, vergeving der zonden, wederopstanding des vleesjes en de eeuwige leven. Alzo zegt de Heer, bewaart het recht en doet gerechtigheid, want mijn heil is nabij om te komen en mijn gerechtigheid om geopenbaard te worden. Wel gelukzalig is de mens die zulks doet en des mensenkind dat daaraan vasthoudt, die den sabbat houdt, zodat gij dien niet ontheiligt, en die zijn hand bewaart van enig kwaad te doen. En de vreemden, die zich tot den Heere gevoegd heeft, spreken niet, ze zeggen dan, de Heere heeft mij gans en al van zijn volk gescheiden. En de gesnederen zeggen niet, zie, ik ben een dorre boom. Want alzo zegt de Heer van de gesnederen, die mijn sabbatten houden, en verkiezen hetgeen waartoe ik lust heb, en vasthouden aan mijn verbond. Ik zal hen ook in mijn huis en binnen mijn muren een plaats en een naam geven, beter dan der zonen en der dochteren. Een eeuwige naam zal ik in ieder van hen geven, die niet uitgeroeid zal worden. En de vreemden, die zich tot den Heere voegen, om hem te dienen, en om de naam des Heeren lief te hebben, om hem tot knechten te zijn, al wie de sabbat houdt, dat hij die niet ontheiligen, en die aan mijn verbond vasthouden, die zal ik ook brengen tot mijn heilige berg, en ik zal hen verheugen in mijn bedenhuis. Hun brandoffers en hun slachtoffers zullen aangenaam wezen op mijn altaar, want mijn huis zal een bedehuis genoemd worden voor alle volkeren. De Heere, die de verdrevenen van Israël vergaderd spreekt, ik zal tot hem nog meer vergaderen, nevens hen die tot hem vergaderd zijn. Al gij gedierte des velds, komt om te eten, ja al gij gedierten in het woud,
Hun wasters zijn alle blind, zij weten niet, zij allen zijn stomme honden, zij kunnen niet bassen, zij zijn slaperig, zij liggen neder, zij hebben het sluimeren lief. En deze honden zijn sterk van begeerten, zij kunnen niet verzadigd worden. Ja, het zijn herders die niet verstaan kunnen. Zij allen keren terug naar hun weg, elkeen naar zijn gewin, elk uit zijn einde. Komt herwaarts, zeggen zij, ik zal wijn halen, en wij zullen sterke drank zuipen, en de dag van morgen zal zijn als deze, ja groter, veel voortreffelijker. Onze hulp zij in de naam des Heeren, Heeren, die hemel en aarde gemaakt heeft, die trouw houdt en eeuwig leeft en nooit of immer laat varen de werken zijner handen. Genade en vrede zij met u, van hem die is en die was en die komen zal, en van de 7 geesten die voor zijn troon zijn, en van Jezus Christus, de getrouwe getuige, de eerstgeborenen uit de doden, de overste der koningen der aarde. Amen. We hebben eigenlijk nog een beetje preekschuld van dit morgenuur, maar dat dachten we bij welzijn en woensdagavond of aanstaande zondagmorgen maar verder over te mogen handelen. En gaan dus over naar de orde van de Heidelberger catechismus. En dat wel zondag 38 handelenden over het 4e gebod van den goddelijke sabbat. Ik lees u eerstelijk het 4e gebod voor. Gedenkt den sabbatdag, dat gij dien heiligt. 6 dagen zult gij arbeiden en al uw werk doen, maar de 7e dag is de sabbat des Heeren, uw God. Dan zult gij geen werk doen, nog uw zoon, nog uw dochter, nog uw dienstknecht, nog uw dienstmaagd, nog uw vee, nog uw vreemdeling die in uw poorten is.
Want in 6 dagen heeft de Heere de hemel en de aarde gemaakt, de zee en alles wat erin is. En hij rustte ten 7e dagen. Daarom zegende de Heere den sabbatdag en heiligde denzelven. Aldus luidt en onder de 3e vraag van zondag 38. Wat gebiedt God in het 4e gebod? Eerstelijk dat de kerkendienst of het predikant en de scholen onderhouden worden. En dat dit in zondag op den sabbat, dat is op den rustdag, tot de gemeente Gods naastelijk komen. Om Gods woord te horen. De sacramenten te gebruiken. God de Heere openlijk aan te roepen. En de armen christelijke handreikingen te doen. Ten andere. Dat ik alle de dagen mijns levens van mijn boze werken ruste. Den Heere door zijn geest in mij werken laten. En alzo de eeuwige sabbat in dit leven aanvangen. Tot dusver. Ja. Vragen we om de hulp des Heeren. Ach, bij u is hulp besteld. Bij een held die verlossen kan en ook verlossen wil. Wat gen altijd betoond heeft. En al uw Bijbel heilige geopenbaard heeft. En zal blijven openbaren aan het Sion God. Dat nog op aarde is. En dat er ook nog wezen zal. Wanneer het bezuingeschal der eeuwigheid de leven en de doden op zullen roepen. Om te verschijnen. Voor den rechterstoel gevestigd op de wolken des hemels. Waar recht en gerechtigheid en heiligheid de vastigheid uw stroom zijn. Die weet wat van u maakt, zo zij te wachten. En nu is nodig dat u maaksel ook weet wat er van haar te wachten is. Niet dan zonden, schuld en oordeel. Opdat ze dat zelf onder de uitstralingen uw goddelijke majesteit recht mocht kennen. En ook de ontheiliging van uw goddelijk gebod en dag. Als sabbatkenders in onze harten. Door de toepassing des geestes mochten beleven. Want de ware sabbathouding ligt buiten ons in een ander. In een ander. Die overblijft tot een eeuwige sabbat en rustig voor uw ganse kerk.
gij mocht ook dit gebod aan de hand van de heidelberger genadelijk openen. Haar zaken doen opwellen, getrouwmakende genade verlenen, onszelf niet ontzien en geen mens. Want er is niet één mens ter wereld die blijft op de wereld. Er is ook niet één mens op de wereld die een hand uit kan steken aan een mens die aan het vertrekken is van de wereld. Er is ook niet één mens wat een hand uit kan steken aan een die gesteld wordt voor de rechterstoel van God geopenbaard in het vlees. Zodat voor elk mens noodzakelijk wakker geschud te worden. En wakker gehouden te worden. Om uw komst in te wachten en te verwachten. Waarvan de bruidkerk getuigt, ziet hem, hij komt. Hij komt. En waarvan in het boek der openbaringen geschreven heeft, ziet hem, hij komt en alle oog zal hem zien. Ook dergenen die hem doorstoken hebben, en alle geslachten der aarde zullen over hem rouw bedrijven, ja aan de bevestiging van uw goddelijk woord. Laat dan de zalving uw geestes en het licht uit uw rechterhand in zulke dwalende sterren van naturen als wij zijn, genade geopend worden. Opdat de waarheid zijn vrije loop mocht hebben ten nutte, zal ook zeker zijn ten doden, maar laat ook strekken ten leven doen. Laat de schoen nog eens mogen wringen en klemmen. Daartoe is uw gebod. Daartoe heb je de wet gegeven op Sinaï. Opdat gans Israël niet, maar dan ook niet ervaren zal als overtreding van alle de geboden. En de vloek der wet zullen mijnen, dat vonnis ondertekenen, en door de eeuwige Zoon Gods in het vlees, een vloek geworden, om al zijn volk als vervloekten te zegenen, met vergeving der zonden, en aanneming tot kinderen, om al datgene waardoor uw goddelijke wet rechtvaardig verdoemd, rechtvaardig met God verzoend. Door den dood God op Golgotha voor eeuwig verzoend met God. Laat Mozes onder ons leven en brengen deze of geen aan het einde van zijn leven. Waar het einde der wet is Christus en iegelijk die gelooft tot rechtvaardigheid. Om niet uit te werken nog in de werken onze rechtvaardigheid te zoeken, maar de doemwaardigheid te vinden. En als doemwaardigen door een van God geschonken middelaar in het vlees, de welke gekomen is onder zijn eigen wet, en die volmaakt gehoorzaam in alle jota en titelen vervuld geworden. Ja, zelfs die goddelijke wet
die eeuwige rechtvaardig en goed en heilig is, te ontwapenen in zijn vloek en in zijn eind, door de volmaakte gehoorzaamheid van hem, de welke als middelaar Gods en der mensen volkomenlijk gehoorzaamt in een dubbele waardij, zoals gij God en mens zijt, opdat de waardij van uw gerechtigheid, de welke beantwoordt aan de volmaakte rechten en deugden God, zodat diezelfde wet, die rechtvaardig verdoemt, ook rechtvaardig verzoent, zodat datzelfde recht, wat ons rechtvaardiglijk naar de hel verwijst, datzelfde recht tot een kinderrecht, verworven door een verheerlijkt recht, gezaligd te worden door recht, tot erfgenamen Gods en mede-erfgenamen Christus. Opdat die zoete wet, die allerbeminnelijkste wet, de welke ons God laat zien aan de binnenzijde, de welke ons God laat zien hoe hij gevreesd, geëerd, gediend, geliefd, geloofd en verheerlijkt, om in diezelfde wet in Christus tot een huwelijkswet, des huwelijksverbond, eeuwig te mogen ervaren hoe lief heb ik uw wet. Zij zal mijn vermakingen. Ach, help ons. Heer Jezus, help ons. Waar u geen mens geworden, er zou geen plaats in de hemel zijn voor een mens. Waar gij geen mens geworden, in de allervolmaakste zin uw eigen wet, als wetgever, allervolmaakst gehoorzaam, welke gehoorzaamheid een goddelijke en dubbele waardij heeft, zoals gij God en mens zijt. Opdat uw heilige wet zijn ere hebben en uw kerk gezaligd wordt. Dat uw heilige wet vrolijk zijn, verheugd en verblijd in de Heer Jezus Christus, in de welke zij is verheerlijkt, in ere hersteld en volkomene wet der liefden geworden is. Leg de zaken in onze harten. Een enkel eenvoudig woord op de lippen. Geven nog vrijheid en vrijmoedigheid. Ach, dat alles is alleen verworven door u. Kan ook alleen geschonken worden van u. Anders zitten we met onszelf te houden en met mensen. Waarvan uw woord getuigt wat nog waar is. En ook waar zal blijven. Werp uw vrijmoedigheid niet weg. En verlos van mensen overlast. Hoofdzakelijk van onszelf. Als we onszelf verliezen, dan houden we geen mens meer over als God die mens geworden is. En dat is genoeg. Dat is genoeg. Opdat uw naam verheerlijk, de wet zijn loop mocht hebben, en deze of gene overlopen mocht, met schuld, nood en oordeel,
omgebracht aan het eind van het oordeel. En als een oordeelswaardig mens, door hem die het oordeel gedragen, vrijgemaakt. En door een rechter vrijgesproken. En aangenomen in de gerechtigheid van de Heer Jezus Christus. Help ons in het spreken. Help ons in het luisteren door één en diezelfde God, den Heilige Geest. Amen. Psalm 27. Inmiddels krijgen ieder gelegenheid zijn liefdegaven af te zonderen. Psalm 27 vers 4 en 5. God zal mijn hoofd nu boven het vijandsbenden verhogen, dies wil ik mij blij geschouwen. In zijn tent het offer opwaarts zenden, dat de psalmenlied zijn lof vermelden. Verhoor, o Heere, toon mij gunstig oog. Ik zal mijn stem verheffen naar omhoog. Verhoor mij toch, bewijs mij uw genade. En antwoord mij die voor uw aanzicht staan. Mijn hart zegt mij, o Heere, van uwentwege. Zoek door gebeen met ernst mijn aangezicht. Dat zal ik doen, ik zoek den zegen. Alleen bij u, o bron van troost en licht. Verberg toch niet uw oog voor mij, o Heer. Ik ben uw knecht, zie niet in toornen neer. Gij waart mijn hulp en al mijn zielsverdriet. O God, mijn heil, begeef, verlaat mij niet. Dat is Psalm 27, het 4e en 5e zangvers.
Ik heb tegen deze verhandeling opgezien. En tegen aan te zien. En gedacht te zijn binnenkomen naar Amerika. Komen vluchten. Komen vluchten. En jullie dat ook wel? Dat je wel zou willen vluchten. Maar dat je nergens heen kan. Dat je nergens heen kan. En de waarheid zegt dat we verder moeten gaan. En niet moeten blijven staan. Dat derde gebod. Dat was allemaal schuld. Niet dan schuld. Niet gepreekt dan schuld en niet beluisterd dan schuld. Voor wie is schuld gewonnen? Bij wie is het schuld gewonnen? En bij wie is er een borging geopenbaard? Bij wie is er bloed in verklaard? Bij wie is er genade in verheven? Dit vierde gebod. Ik weet niet waar ik beginnen moet. Ik weet niet waar ik zijn moet in de midden of een eind. Want dat vierde gebod, ja, dat raakt de sabbat. En die is goddelijk. En in zijn diepte geestelijk. En in zijn diepte wijst ze ons op de eeuwige sabbat. De rust, de welke Christus is.
En als ik dat dan in de eerste plaats in zijn algemene zin beziet. Op hoeveel plaatsen in ons vaderland, Noord-Holland, kop van Friesland en Brabant, de Sabbat van de hand gedaan. Geen Sabbat meer. Daar is de Sabbat net als maandag. En de zondag net als een woensdag. Waar hoogste plaatsen zijn nog. Waar eens in de maand een half uurtje op de kansel gelogen wordt. En de mens bedrogen wordt. En naar huis gestuurd wordt. En naar de eeuwigheid gejaagd. Dan zou ik het hier ook makkelijker uit kunnen schreeuwen dan uitspreken. En met de profeet Jeremia betuigen. Wegen als ik van hen geweten zal zijn. Waar blijft er dan over het oordeel? Dan blijft de toren Gods over. Dan blijft de gramschap Gods over. En dat kan je zien niet. Dat kan je horen. Voor duizenden in ons vaderland is de zondag een zondedag. Voor dat. Televisiedag. Een vreeddag. Een slaapdag. Een wandeldag. Een snurkdag. Waarin mens als een gemesten of Gods dag uitsnurkt. Duizenden in ons vaderland weten niet meer wat zondag is. En wat sabbat is. De welke de sabbat geworden is. Een dag van ontspanning. Ja. Die dag zeggen ze, die is voor ons. En dat doen wij mee. Willen we werken, dan werken we. Willen we dat niet, dan doen we dat niet. Wij doen met die dag naar onze keuze. En naar onze wil. En die sabbatdag, die staat bij God hoog aangeschreven. Net zowel als al de andere geboden. Niets minder. Niets minder. Vanwaar die ook zeer eenvoudig door de opstellers der catechismus, een Olivianus, een Castor of Urinius, een Castor. Hoe oud waren die mensen ook alweer? Je zou denken van 86. En de ene was 26. En de andere was 28. Van hoe God geleerdheid is. Wat hem van God geleerd is. Ze roken naar Christus. Ze leefden aan het over Christus hadden. En ze leefden als de Christus in de hadden. Dat waren de opstellers van de Heidelberger catechismus. Daar heb je de erven onze vader. Die is uit bloed gekomen. Die erven is uit het bloed gaat. En die hebben wij in de schande. En mocht het nog zijn tot schaamte. Begraven. En te niet gedaan.
Ja. En hoezeer dat die dag er ook doorgebracht wordt. Met name ons vorstenhuis weet ook niet meer wat sabbatdag is. In de eerste en in de tweede kamer. Ach, er is er misschien nog een enkeling. Nog een enkeling. Nog een enkeling. En dan is dat ook. Ze hebben mij verlaten. Wat vreten zullen ze. Als we werkelijk zagen hoe ver dan we van God aflagen. We zouden stoffen hebben om te wenen, niet meer om te praten. En om te zuchten en niet om te preken. Maar we zien het niet eens. We zien het niet. En daarom gaat het door. Maar het oordeel gaat ook door. Maar het oordeel gaat ook door. Ja. Onze jaren, die gaan zachtjes aan ten einde lopen. Maar, als ik zie op onze kinderen, en kleinkinderen, dan barst me het hart. Ik hoop op, we zullen die arme houden nog af moeten leven. En we zullen die arme houden nog moeten beleven. Want het oordeel gaat door. En dat gaat steeds verder. Ja. En dan wil ik maar proberen een aanvang te maken met die onderbedden vraagstuk. Want al prikt hij me 1000-maal in de schuld, is hij toch toe. En is die wet toch goed. En is die wet toch lief. Die wet mag verdoemen en we lieven hem. Ze mag ons wegdoen en we kussen hem. Hoor je? Zou ik dat proberen met een voorbeeld iets duidelijker te maken. Stel je voor een man die veroordeeld is. En tot 3 jaar gevangenisstraf. En in zijn cel verwaardigd wordt door God gearresteerd te worden. En van God bekeerd te worden. Wat denk je wat die man doet? Die neemt een welgevallen in de straf. En ondertekent een vonnis. En hij rechtvaardigt zijn rechter. Ja. En daar hebt u de kortste weg. Om als de grootste schuldenaar aan een middelaar komt. Om als de grootste zonde aan het einde van de wet weg te zinken. En zoetelijk te verdrinken. In den wetgever en in den wetvervuller. Onderscheid dat dit in gedachten. De wetgever en de wetvervuller. En dan handelt in de eerste plaats. Wat gebiedt God? Hij zegt niet wat gebiedt Mozes. Nee. Toch Mozes was kind en knecht. Dus de man goed mee gewikt. Zijn knechtschap is begraven. Maar zijn kindschap. Dat ligt onbegraven in God. Onbegraven. Mozes is geëindigd in God. Meer is er niet en meer hoeven niet. Want God is volheid.
Heer. Ach, mijn arme mederijkers. We moeten straks allemaal die wereld uitzetten. En wat gebiedt God in de verhandeling van dat vierde gebod? Ten eerste, de kerkdienst. Wat een wonder dat er nog een kerk is. En wat een wonder dat men nog naar de kerk komt. En wat een wonder dat er bezuinigd blaast in de kerk. We hebben het anders verdiend. We hebben het ons anders waardig gemaakt. Maar God geeft dit nog. En het schenkt dit nog. En het laat het. Als ik zijn langmoedigheid begrijpen kon, dan was ik door een lang vlot geweest. Als ik Gods langmoedigheid begrijpen kon, dan was het zo lang geëindigd. Dan had ik gezegd, ik krijg mijn woord niet meer. Ik zit er lang genoeg mee gestopt. Ik zit lang genoeg verwaarloosd. Zal je mijn woord ontnemen? Ik denk dat God het nog verwaarloosd. Zal je mijn woord ontnemen? Ik denk dat Gods arme kerk het wel eens zegt. Met eeuwige oog, God zou geen wonder wezen. Als je woord wegneemt, neem je mijn leven weg. Als je mijn woord wegneemt, dan neem je mijn hart weg. Als je woord wegneemt, dan neem je mijn onderwijs weg. Als je je woord wegneemt, dan neem je mijn leven weg. Als je je woord wegneemt, dan neem je mijn richtsnoer weg en mijn kompas. Waarvan de waarheid zegt, hoe zoet zijn mijn uw redenen geweest. Geen olie kon het gehemelte beter smaken. En als dan die kerkendiensten, welke in het Oude Testament op de zevende dag der scheppingen gehouden werd, in tempel onderscheidelijke synagoges, waar altijd gehandeld werd in de eerste plaats, werd altijd de wet van Mozes gelezen. Dat doen wij ook nog eens. Elke zondagmorgen wordt de wet van Mozes gelezen. En dat is goed. Dat is goed. En nog eens zo hoe je zijn moet en hoe je bent. En wie je geweest bent en waar je nu geworden bent. Dat kan je elke zondagmorgen horen in de wet. Ja. Maar die zevende scheppingsdag als een onvermoeid God rust. Want de werken zijn er handen. Hoor je wat ik zeg? Een onvermoeid God kan wel rusten, maar niet vermoeid worden. Dat kan hij niet. Hij kan wel rusten, maar niet vermoeid worden. Is dat niet een wonder? Een eeuwig wonder dat iemand wel rusten kan, maar niet vermoeid kan worden. En dat is God. Want hij hield niet op met scheppen uit kracht van vermoeidheid. Zijn naam is sterke God, Vader der eeuwigheid, vredevos. Weet je wat het eigenlijk zeggen wil? Als het maar een beetje plat mag zeggen. Och ja, er zijn toch ook maar platte mensen van een dorpje. Dan wil het eigenlijk niet anders zeggen dat God zich vermaakte, zich verlustigde en zich verheerlijkte in de werken zijner handen. De welke alle onbegrijpelijk en wonderlijk en ondoorgrondelijk. Kunnen jullie begrijpen dat die maan er bijna 6000 jaar hangt en dat ze niet zakt en niet rijdt en nog haar licht geeft zoals in te beginnen. En neemt nog al de elementen des hemels. Als we niet zo blind waren als een mol. En niet dagelijks verblind over de wereld gingen. Dan zouden we in de werken der natuur God aanschouwen. En we zouden laag voor hem bukken in het stof. En het ware des Heeren werken zijn zeer groot. Wie ooit daarin zijn lust genoot. Doorzoek die ijverig en bestemd.
Hij wel eens een keer in de natuur gestaan voor. Daar moest hij kijken tegen het plafond der lichten van de derde hemel. Hij moest uitroepen, o God, gij zijt groot, wij begrijpen. Hij zou nooit eens in de natuur staan. Zo hebben Abraham in Genesis 15 ook gestaan. En wat zag hij? De ontelbaarheid zijn slaaf af sterren aan de hemel, dat hij de bekoren kent. En in de tweede plaats als het zand aan de oever der zee, dat hij de verworpeling. Moet ik het nog eens over zeggen? Het zou genoeg zijn dat gezegd is. Dan is die scheppingssabbat, waarop God gerust heeft, door God en niet gedaan, door God begraven. En die blijft voor eeuwig met al de ceremoniën begraven. En dat is de zevende dag. Toen lag Christus in het graf. En rustte van de arbeid. Die aan het kruis leven en lijden gearbeid had. Ja. En wanneer nu Christus niet uit het graf gekomen was, we hadden geen sabbat meer gehad. Want de eerste was begraven. En de tweede moest in de opstand van Christus geopenbaard worden. Zodat dit den dag des Heren is. Waarvan Johannes zegt, wat ik op het eiland Patmos. Op de dag des Heren. En op die dag des Heren, dus zijn de eerste dag der week. Gelijk dat deze dag is. Zijn de elke sabbatdag een heenwijzing van de overwinning van de dood. Van het graf, ja van de vervulling. Ik draag de sleutelen der hellen en des doods. Die heeft hij meegebracht uit graf. Verwinnaar van dood, hel en doen. En van alle vijanden. Overwonnen, dat is sabbat. Dat is het sabbatdag. Die heeft Christus in zijn bloed en in zijn dood verworven. En begraven. O geliefden. Wat niet kon is toch gebeurd. En wat eeuwig onmogelijk was is toch geschied. God en mens. Mens en God. Lagen in één graf. En de ganse kerk God lag in de armen van Christus. Met hem begraven. En met hem opgestaan ten derde dag. En leeft tot in alle eeuwigheid. Ja. Ja. Die kerkdienst, nog een paar woorden ervan. Die Christus zelf ingesteld heeft in de dag der opstanding. Waar waren ze jongeren? Daar waren de discipelen, ze waren alle gevlogen. En we keerden ons en iegelijk naar zijn weg. En wat was dat voor een weg? Een weg van ongeloof. Van wantrouwen en van verlorenheid. Dat was de weg der jongeren toen Christus in het graf lag. Och, misschien is er een die zegt, man, dat is nog mijn weg. Och, ik heb meest maar een grafleven. Een eenzaam leven. Een donker leven. Een verlaten leven. Ik heb meest maar een grafleven. Maar in het stinkend lijken der zonden. In mijn gaten gedragen. En wanneer Christus opgestaan, dan is het licht des eeuwige levens opgegaan. En dat in een weg
waarin vijand en vriend meenden dat het voor eeuwig ondergegaan was, want zeggen de hemelsgang, wij hoopten, dat is, wij hoopten, waarop hoopt hij? Waarop hoopt hij? Dat hij onze hoop, dat hij onze verwachting, dat hij onze verlossing, wij hoopten dat hij het was, die Israël verlossen zou, maar, benevens dit alles, is het de derde dag, dus het is verloren. Is bij jullie ook wel eens verloren geweest? Israël is verloren geweest. Nog nooit, dan ben je ook nog nooit behouden geweest. Nee. Die kerkendienst die heeft hij zelf ingesteld. Des morgens in zijn opstanding openbaarde hij zich het eerste en Maria. Daar was het hardste nodig. Die het hardste nodig heeft, die krijgt hem het eerste. Die hem helemaal niet meer missen kan, daar zegt hij dus. En die niet meer leven kan, daar zegt hij, ik leef en zij zult leven. Och, hij houdt zoveel van een arm mens. Hij houdt zoveel van een arm mens. Kobus Hendriksen, och, die kon zo wel eens zeggen. Hij houdt naar veel, zei hij dan, van een arm mens. Het is echt waar. Als het niet waar was, dan was ik al lang vergaan. Dan was het al lang wanhoop geweest. En voor eeuwig weg geweest. Maar ondertussen Kobus is daar en al daar zal geen nacht meer zijn. En wij staan nog in de nacht. In de nacht. Soms met een hoop dat het dag aanlicht is. Dat alle schaduwen zullen gaan vliegen. En we voor eeuwig zullen gaan. Naar een nooit meer eindigende sabbat. Naar een nooit meer eindigende sabbat. Ik denk nog aan een vriend. Ik hoop, ja, je hebt me nog meer dan 20 jaar verdragen. Dus ik hoop dat ik nog even doen zal. Ik denk aan een vriend. De welke zonder ons gehoor was. En die man kerkte zeker niet. Want er is een onderscheid tussen kerken en kerken. Er is een onderscheid tussen luisteren en luisteren. Weten jullie dat ook? Hebben jullie dat ook wel eens ervaren? En toen ging de kerk uit en toen kwam die bij me in huis. Toen zei hij, wanneer zal nou die kerk dus nooit meer uitgaan? En zei, altijd gaat die kerk maar weer uit. Maar wanneer zal die nou aangaan en nooit meer uitgaan? Zeg, een poosje was te lezen. Bleef een poosje was te. Dan is het gebeurd. En die man die in de kerk zat, de dominee Pieneman destijds in Rotterdam. Dus dat is ook al bijna een eeuw geleden. En die man die verluisterde zich helemaal. Die man zijn hart werd verklaard. Hebben jullie ook een hart? Want als je een hart hebt, kan het niet verklaard worden. Vrees naar het hart van Jeruzalem. Je moet een hart hebben van Jeruzalem. En dat is uit Jeruzalem. En dat blijft bewaard voor Jeruzalem. Die man die kerkte helemaal onder water. Die man zat maar alleen in de kerk. En er zaten misschien 700, 800 in. Maar dan zit je er maar alleen. Dan ben je maar alleen. Niemand anders als u en God. God en u. Christus en u. U en Christus meer niet. Dan is kerk. Dan is kerk. Maar toen zei dominee Pieneman. Ja, zegt hij, we moeten gaan eindigen.
Toen riep die man nooit meer eindigen dominee, nooit meer eindigen, doorgaan. Want hier is het leven, mijn ziel. Hier smaakt ik God. En dan valt de wereld zo ver weg met alles wat erop is, dat het geen gram, geen cent waarde meer is. Geef me Christus en ik heb genoeg, voor eeuwig genoeg. Hij is er ook wel eens gekend. En heb je wel eens maar gehoord in de kerk je schuld en je oordeel, de straf en de rechtvaardigheid God. En de eeuwige deugde God die door ons geschonden. Zodat ge in uw schuld gepreekt, in uw oordeel gepreekt, in uw straf gepreekt en in uw dadelijke verlorenheid gepreekt. En de uitstraling van hem, voor wie de heilige serifijner een aangezicht te bedekken en uit te roepen, heilig, heilig, heilig is de Heer der Heerscharen. Dan moet je denken, heden, dat we niet weinig zullen missen als God de deur dicht doet. En zegt, je hoeft niet meer naar de kerk. Jongens en meisjes, als de Heer zegt, we houden nog. Dat de waarheid lang genoeg is. En een evangelie moeheid is de kortste weg dat evangelie weggenomen wordt. Ach, dat we het nog waarderen mochten. Want in de kerkendienst, daar wordt uw naam nog eens genoemd en gewaarschuwd en vermaand en bestraft. Dat is samenkomst geliefd in de diepte gezegd. Een gemeente des Heren. Des Heren kerk. Hoe heet die? Niet uitgereformeerd, niet nee. Nee, ik hoop wel dat er van zijn kerk in is. Dat hoop ik wel. Ja, dat hoop ik wel. Maar vraag aan mij niet naar enige kerknaam op haar. Ik zal u wijzen op de enige naam, die onder een hemel gegeven is, door de welke wij moeten zalig worden. En dat is de naam van Jezus Christus. En daarin telt geen naam. Uw naam is het weten. Hoor te roepen. En zie wie ze bestemd is. Ik heb ook wel eens gedacht, een beetje dat oud-gereformeerd het was. En dat oud-gereformeerd het nog eens zijn zou. Maar het is niet hoor. Het is niet hoor. Het is niet. Nee. Nee, als ik kom, maar dat kan ik natuurlijk niet. Maar uit de gunning van mijn hart, dan dreef ik je allemaal naar de slaapkooi Christus. En zeggen, daar heb je de rotsteen. Der eeuwigheid. En dan het predikant. Ja. Dat God zelf uitgevonden heeft. Dat heeft God zelf ingesteld. Pas mijn gezalfde niet aan. En doet mij veropreken kwaad. Dat vandaag ook ver weg is. Dat vandaag ook ver weg. En dat predikant, dat is een allerwonderlijkst ambt geliefden. Want hebben grote behaag om door de dwaasheid der prediking een mens te arresteren, een mens te bekeren, een mens van dood leven te maken, een mens te geestelen met de waarheid en een mens vrij te maken op grond van de waarheid. Dat is predikant. Waarvan gelezen in Markus 16. Predik het evangelium. En het woord evangelie is een bodemloos woord.
Want dat is niemand anders dan Christus. En wat moeten ze preken? Wet en evangelie. Ja. Alleen de wet als een zonen des donders noodzakelijk gepredikt te worden. Noodzakelijk verhandeld te worden. Neemt Mozes weg en Christus is overbodig. Heb je onthouden? Neemt Mozes weg en er is geen werk meer voor Christus. Laatst las ik een stukje van Luther. Je hebt misschien ook gelezen. Stond in de RD, meen ik de mensen. En dan zegt die man zo kortelijk. Neemt de zonde weg. En je neemt Christus weg. Want Christus is in de wereld gekomen om de zondaar. Hoor wel. En daar zorgt Mozes voor. Oh, die onmisbare Mozes. En ze zongen het lied eerst van Mozes. En daarna van het land. Er zijn toch op aarde ook geen dokters voor gezonde mensen. Is er op aarde ook geen medicus voor mensen zonder ziekte en zonder kwaal. Als je de schrifturen toch nagaat. Is er ooit eentje bij Christus in zijn omwandeling aangeland. Met een gezond lijf. Met een gezonde ziel. Is er ooit een bij Christus aangeland. Waar geen nood was. De een was kreupel. De ander was lam. De ander was blind. En die was een laat. Ze lagen allemaal in ongeneeslijke kwalen. En zagen in Christus een heelmeester zonder weergaan. En zijn genezen. Nu zou ik hier weer af kunnen stappen. En een stapje verder kunnen gaan. En ik wil er nog liever even blijven hangen. En dan hopen we, als de Heer onze dagen rekt. Dan volgende week wel weer een stapje bij te doen. Dat prediken. Dat dus in de allereerste plaats een van God ingesteld ambt. Daar heeft hij geen engelen voor verkoren. Wij zouden zeggen dat hij veel beter kunnen doen. Want engelen hebben een wijsheid boven alle wijsheid des mensen. En ze zien het aangezicht des vaders dag en nacht, dat wil zeggen. Zonder onderbreking. Zien ze eeuwig ten uitzicht. Ik zeg niet. Dat ze op aarde nooit eens zo'n boodschap des heims hebben mogen doen. En ik geloof zeker. Dat het voor Gabriel en voor Michael. Die godsgezanten een innerlijke verkwikking en blijdschap geweest. Dat die in Nazareth kon zeggen in die ellendige armen hut van Maria. In die vervallen hut vandaag. Daar stapt een vos van het rijen des hemels naar binnen. En brengt de groeten van God aan Maria. Dat moet je zo bedenken. De groeten van God. Van God. En wanneer de engel Gabriel zijn boodschap gedaan heeft. Al is Jezus zijn zaligmaker niet, wat hij is zalig. Al is Jezus zijn borg niet, want hij kent geen schuld. En al is Jezus zijn verlosser niet, hij kent geen nood. Maar onthoud, dit is ede, onthoud dit ook. Dat we door de bondbreuken vijanden van God en vijanden van al de engelen worden. Ze moesten er aangezichten voor eeuwig voor ons onttrekken. Want ze haten wat God haat en ze beminnen wat God bemint. En dat is alleen heiligheid. Maar door de tussenkomst van Christus geeft hij de dingen die in de hemel zijn op aarde. Hij heeft niet alleen ons met God verzoend, maar ook met de engelen verzoend. Zodat ze onze vrienden geworden zijn. En voor eens op zullen blijven.
Dat predikant, geliefden, is een openbaring van de weergaloze liefde God, de welke zo nietig instrument, zo'n arm mens. Laat ik het eens Bijbels zeggen. Als een wijnopdienaars hadden moeten verkiezen, hadden we dan vissers genomen. Hadden we dan een boerenknecht genomen. Hadden we geen dokters, geen ingenieurs. De vooraanstaande personen in ons land. Zou wij verkoren hebben onze dienst. Waarom dan neemt onze Heer Jezus het schuim op van de naaste. En maakt er goud van. Waarom stelt hij zo'n arme mensen zodat er voor je aangezicht staat in zijn wijngaard? Die meest met zijn armoede weg en met zijn zonde weg. Waarom? Opdat hij de noden der ellendige zal prediken waarvan de apostel zegt. Zo werkt dan de dood wel in ons, maar het leven in uw lieden. En u kan een predikant nooit arm zijn. Hij kan nooit ellendig zijn. Hij kan nooit genoeg omkleed wezen. Om ontdekkende, ontgrondende, afsnijdende genade te prediken. Omdat in de prediking uitblinken de ere van Jehovah. De welk zonder verliezen van zijn eer. Moet nog 5 minuutjes luisteren. 5 minuten. Zonder verliezen van zijn eer wordt hij door een verterend vuur omhelst van de week. Had dominee Voorthuis het over een brandende braambos. En terecht, daar leert de kerk zich kennen. Een braambos die brandt en een eeuwigheid niet verbrandt. Dat is toch iets uit God heen. Dat kan niet anders. En het predikant. Wanneer er een honger naar de waarheid mag zijn, jongens en meisjes, dan moet je niet naar de kerk, dan mag je. Dan mag je naar de kerk. Ja. Ja, dan is het geen moeten, dan mag je. En waarom dringt de Heidelberger zo aan op de waarnemingen naast van de onderlinge samenkomsten? Omdat dit de laatste bedeling is. Dit is de laatste bediening. Als het prediken ophoudt, dan zult ge de zon zwart zien worden. En de maan in bloed en de sterren zullen van de hemel vallen. En de komst van Christus is, dat is de laatste etappe waarin we zijn en verkeren. En daarom getuigt de Heidelberger dat men tot dezelfde naast zichzelf komt. Wat wil het woord die naast zich zegt? Met eerbied naar zijn huis. Met ernst in zijn huis. Met aandacht in zijn huis. Want mijn huis zal een bedehuis genaamd worden. En wat is een bedehuis? O God helpt. O God zegent uw woord. O God opent uw woord. O God leer mij door uw woord. Wat is een bedehuis? Of je hart verklaart. Je raadselen geopenbaard. En je zielen versterkt. En onderwezen mag worden. Ja. Ach ja. Het is hier al te beginnen ophouden. Ja. Dat predikant. Wat nog gelaten wordt, kan er waarde nooit gewaardeerd. Ik zeg niet dat je de dominees waarderen moet. Nee. Maar de waarheid die gebracht wordt.
De waarheid die geleerd wordt. En als hij de waarheid liet, dan liet hij de man ook die de waarheid brengt. Ik zal een makkelijk voorbeeld geven en dan houdt hem op. Als hij vanavond of morgen een preekje van Peelpot leest, of van Komrie, en je hart wordt er door geraakt, dan hou je van Komrie, die al even in de hemel is. En dan kan het wel eens gebeuren dat je gemeenschap krijgt met Peelpot, die al even verlost is. En dat je gemeenschap krijgt met graag. Door hem, en riep het tot. Hij heeft ook wel eens uit. Dat is gemeenschap der heiligen. Dat is net of je zijn ogenblik opgetrokken wordt. En buiten jezelf getrokken wordt. En in den bovenste hemel. De zon van 7 zonnen. Maar het eeuwig zomer en altijd zomer en ooit geen winter. En daar zult ge hem met 144.000 aanschouwen. En dan leef je niet meer van het predikant vol. Als je nou 's morgens naar de kerk komt of 's avonds. Ach, de mooiste vraag of de Heer die naar mijn man helpt. Een zegen wil geven, een opening wil geven. En toepas. Maar dan zult gij hem zien. En al zijn volk zal volgen op witte paarden. Als koningen en priesters, wapperende de vlag. Voor eeuwig van zich af. Voor eeuwig van zich af. Dan doen we nooit meer zo. Nooit meer. Maar hij wappert eeuwig van zich af. Hij is de banier. De rots. Door hem. En het welbehagen zal dan eeuwiglijk voortleven in hem. En door hem. Dat is het beginsel hier van de Sabbat. En het vervolg van de eeuwige sabbatdag. Zonder avond. En zonder nacht. Amen. Een enkel woord. Ze zijn de begonnen. Maar niet tot de helft te gekomen. Och, je mocht het willen zegen en gebruiken. Tot de arrestering en bekering. Opdat de iegelijk zijn gezag vragen. Hoe brengt toch de Sabbat door? Innerlijk en geestelijk. Och, dan schiet de schuld er nog op. Om in het bloed van de eeuwige Sabbat begraven te worden. En in zijn dood. En op te staan in nieuwigheid des levens. We zeggen uw naam hartelijk dank. Voor uw genoten hulp, wetende. Dat als gij het ter hand neemt. In de donker gezaaid. Zal het eenmaal een licht gemaaid. Tot uw Heer. Amen. 132. De Psalm 132. En daarvan het eerste en tweede zangvers. Gedenk aan David en zijn leed. Gedenk den duur gezworenheid die hij, o Heer, in uw plechtig deed. Die eed waarmee zijn hartemond aan Jacob God zich dus verbond. Zo ik in mijn woning tree of klim op mijn legerstee, zo ter nachtrust ga in vrees, zo ik de sluitmering zelfs gehing, zodat ik deze eed volbreng. Dat is van 132e psalm, dat eerste en tweede zangvers.
schijn over uw lichten en geven u genade. De Heere verheffen het licht zijn aanschijnt over u allen en geven u zijn vrede. Amen.